heb ik u meer gezien? Waar heb ik u meer gezien? Was bij Hermans in Carré of bij die andere Wim Monet? Het was bij Cox en Halsema of misschien bij CNA. Waar heb ik u meer gezien? Waar heb ik u meer gezien? Was het niet bij Paul van Vliet, dan was het vast bij Jasper Riet. Waar heb ik u meer gezien? Dames en heren, we gaan u de muziek voorstellen achter de vleugel, de elektrische piano en in het elektrische orgel zit Ruud Bos. Pierre Leblanc. Wijnand Blok. Jan Niethoff. Wim van der Stel. En Lex Cohen. Zeg, ik wou jou iets privés vragen, Ja, kan dat? Ja, dat kan. Hé, er hangt iets uit je boordje. Hangt er iets uit mijn boordje? Ja. Ga toch weg. Oh, dat is mijn medaille. Oh, staat erop? Kijk maar. Genesius, gelijk mijn carrière. Ja. Wie is Genesius? Dat is de beschermheilige van de toneelmensen. Oh, vind je dat geen onzin? Onzin, ben gek, geloof er heilig in. Oh ja, beschermt hij je dan? Beschermen, natuurlijk beschermt hij je, joh. Ook tegen de soft? Tegen de sof, ik ga natuurlijk niet vragen, Genesius, maak dat ik succes heb, want die man die roept toch niet uit de hemel toi toi toi. Waar beschermt hij je dan tegen? Tegen lichamelijk letsel op het toneel. Lichamelijk letsel op Ja. toneel? Wat voor lichamelijk letsel op toneel? Als jij nog even blijft trekken, moet ik hem aanroepen. Oh, nee, nee. Er kan toch van alles gebeuren, joh. Dat brandscherm kan toch op je kop vallen? Er liggen toch kabels achter het toneel waar je over kunt vallen? Weet je wat Louisette is overkomen? Zegt jou dat iets, Louisette? Vaag, ja. Dat is een revuester van voor de oorlog. Ja. Er was iets nieuws in Carré. Stel je voor, in het midden van Carré hadden ze een stuk uitgezaagd. Dat kon naar boven komen, dat konden ze opliften. Daar stond Louisette op. En Louisette zong zonder microfoon. Je kon het tot achterin horen, hoor. Oh, als je wist wat ze zong, kon je het allemaal natuurlijk. Ze werd naar boven gevijzeld en ze zong een liedje en dat heette Ik hou van een jongen, het is een aardige boy. Nou, daar kwam zij naar boven. Ik hou van een jongen, het is een aardige boy. En meteen flikkert de hele boel naar beneden. Om 7:05 stonden we alweer op straat. Maar als er die heilige Genesius had aangeroepen, was het toch niet gebeurd? Was niet gebeurd, natuurlijk niet. Nee, heb je daar persoonlijke bewijzen van? Bewijzen, ik zou eens wat vertellen. Ik stond met een collega op het toneel in Groningen. Joop Dodereer. Ken je die? Nou ja. Joop Dodereer? Ook van gehoord. Nou, goed. Ik kijk naar boven. Ik kijk nooit naar boven, dat weet je toch? Nee. Ik kijk naar boven, ik zie dat er een balk losraakt. Die komt naar beneden. Ik bid nog gauw, Genesius, help me. En toen? Kom je op het hoofd van Doderer. Maar als Dorgen nou eerder geroepen had, wat dan? Ja, joh, maar die wist van het bestaan niet af. Ik heb hem je nou gegeven, de naam en het adres. Hè? Dus geef hem nou niet door aan iedereen, want dan gaan alle artiesten elke avond aanroepen. En dan kan hij niet meer bij ons wezen. En geef hem vooral niet aan die mensen aan de overkant met subsidie, want die krijgen toch hun salaris. Oh ja, dat zontje. Ja, nou, goed, ik zeg niks, maar mocht ik hem ooit nodig hebben, je weet nooit. Dan vraag je maar. Dan moet ik er ook naar boven kijken. Oh, je mag overal Genesius. naartoe kijken, rechtuit, achteruit, naar boven, wat je wil. Verrek, zeg, moet je daar zien? Er zit een vogel op die lichtbak daar, zie je dat? Verdomd, zeg een vogel. Kijk eens jongens, zo leuk. Ach, die is door het rookluik naar binnen gekomen, die vogel, die zit zich te warmen. Wat leuk, zeg. Het is nog een grote vogel ook, hè? Oh, Genesius, help me. En gadverdamme. Zie je wel? En als we nou samen tegelijk hard hadden geroepen naar Genesius. Als we allebei hadden geroepen, was tussen ons ingevallen. Oh, wat aardig van Genesius. Kijk, Genesius weet ook dat we allebei Willem heten. Oh. Die weet ook dat we allebei kreeften zijn. Ja? Die weet ook dat we als zijn land allebei een weegschaal hebben. Ja. Hij weet ook, ik weet in één zulke vraag. Heb jij buitenlands bloed? Nee, hoezo? Ah joh, jij hebt toch iets, ik bedoel die kaak en zo en het lopen is een stukje. Hoezo, waarom? Nee, ik wil het eens even laten zien. Kijk eens even hoe die loopt, kijk eens. Dat is toch niet Hollands? Dat heeft toch een zekere elegance. Die vind je toch in Holland niet? Ik ben ook niet zo'n huf, dan moet u mij zien lopen. Hè? Zeg, waar kom jij vandaan? Nou, Ben je Frans? Nee. Duits? Nee. Engels? Nee. Stenotype? Nee? Nee, weet je wat, ik kom wel ergens anders vandaan, hè. Maar ik zal mijn nationale volksdans even voor je doen. Hè? Nationale volksdans, Mijn ja. nationale volksdans, moet jij mij even raaien, hè? Ja. Oké, dan gaan we. Hupsakee. Ook zie het al, je komt van Groenland. Kom je daar? In Groenland doen ze zo, dat heb je Oh, gezien? Ja. Nou, heb ik nog nooit gezien. Ik zag het uit het vliegtuig, ik zag een hele hoop mensen zo doen. Ja, ja. Ja, die zat daar achter de pinguïns aan, die deed anders. Nee? Wat een kou is. Maar nee, rij maar eens verder. Kijk eens. Oh, Spaans, ik zie het al. Nou, nee, hoor, dat gaat toch zo. Gaat dat zo ben je gek? Ik heb dit ook zo zo. Ja, goed, nee, ik kan het niet De Spanje. boxing doen. Nee, ga nog maar even door. Weet je wat, ik zal met mijn accent praten, ja? Ik praat met mijn accent, je moet kijken naar mijn tandak en je weet, ja? Oh, dan weet ik het. Wacht even, ik zal luisteren. Ik loop eens langs de Kali, ik hoor tjaplok. Ja. Ik denk, daar zwemt een kodok, wat doet iemand, tjabok? Oh, je bent Jiddisch. Nee? Hoezo?
Ik zag iets van Max Tailleur in je. Verdomd, dat is niet waar. Dus ik zag je doen, ik loop eens langs. Kijk, ik zag... Nee, man, je bent dom. Nee? Ah, je bent bordok. Nou, doe dan nog eens wat. Je bent bordok. Bordok. Nou, vooruit. Pisang goreng? Nee, Pantat goyang? ken ik ook niet zo goed. Nou, vooruit dan. Nasi ramas speciaal. Oh, je komt uit een restaurant. Nee, man. Jij kent Couperus, Louis Couperus? Couperus? Ja? Die komt uit... Kom je uit Den Haag? Nee, man. Gefeliciteerd. Man, Gefeliciteerd, ik kom gewoon uit de gordel van Smara. Uit de gordel? De gordel van Smara. Ja. Wat deed jouw moeder dan? Nou, neem me niet kwalijk als je je kunt permitteren om een gordel van te maken. Oh! Ik weet het ineens uit de gordel. Je komt uit Indonesië. Uit ons oude Indië. Ach, zeg, zou jij dan misschien brandend zand nog eens willen zingen?